Ja, een jaar of 3 geleden is de heemkundevereniging benaderd door meneer Veldman. Met de vraag van: ik heb het dagboek van mijn overleden schoonmoeder gevonden. Kunnen jullie daar iets mee? Dus geschreven in de oorlogstijd. En ik heb toen contact opgenomen met meneer Veldman, ben er naartoe gegaan. En bleek dat hij na het overlijden van zijn vrouw weer aan het opruimen is geslagen en een dagboek vond van zijn schoonmoeder. Zijn schoonmoeder Paula Gerards woonde tijdens de oorlog in de Julianenstraat. Dat was wel door menige oud-Brunsum nog wel bekend. Kantoor boekhandel Gerards. Daar was Paula familie van, die woonde daar. Haar ouders hadden die zaak. Naar de hand is die nog doorgevoerd door een broer en een zus van haar. Maar Paula heeft van begin september 1944 haar gedachten op papier gezet en eigenlijk tot ongeveer 1, 2 mei 1945. In deze periode heeft ze eigenlijk beschreven hoe een jonge vrouw, want zij was toen 30, het einde van de oorlog en de bevrijding heeft beleefd. En wat heel prominent er ook nog in is een aantal hoofdstukken die gaan over het leven in Blerik en Venlo, waar een gedeelte van het gezin verbleef. Die waren in de oorlogstijd op familiebezoek en konden op enig moment niet meer naar huis toe. En als je de zorgen leest van zo'n gezin, van waar zijn die van ons, waar mogen ze verblijven, flarden van berichten komen binnen van evacuaties, van bombardementen, van honger en van ellende. Dat is één zijde in het dagboek. De andere zijde is dat je ziet de vriendschap die ontstaat tussen militairen die hier gekwartierd zijn of op rust zijn en de Brunsumse familie. En van de andere kant zie je ook dingen die in de omgeving gebeurd zijn. Soldaten die gelegerd waren in de velden tussen Merkelbeek en Amsterdam en Bingelrade. Een ander aspect is ook heel erg gevoelig. Dat zij zich op een gegeven moment afvraagt, en dat is dan een passage die, dacht ik, op 20 september in het boek staat. Dan wordt er wat bekend wat er met vermeende NSB'ers en vermeende foute Nederlanders, zo mag noemen, gebeurd is. En daar schrijft zij letterlijk in van: hebben de mensen nou nog niks geleerd? En daar zitten zo'n gevoelige stukken in, dat het een juweeltje is om te bewaren. En we zijn heel blij dat we dat als heemkundevereniging hebben mogen krijgen. Wat wij als heemkundevereniging wel nog willen gaan doen, is kijken op welke manier dat je het voor meer mensen kunt openbaren. En dan moet je afvragen of dat een boekwerk moet zijn, of dat het een bloemlezing moet zijn, of dat het op enige andere manier is. Maar daar zijn we nog ook over in gesprek met de eigenaar. Want meneer Veldman heeft ons wel het recht gegeven om het te gebruiken, maar we willen dat wel een goede samenspraak doen natuurlijk. In Amsterdam was een verzetsorganisatie, er waren er vele, maar één daarvan was de NV-groep. Ze noemden zich NV-groep, Naamloze Vernootschap. Een groep van jonge mensen en die zeiden en die dachten, nou, bij die kinderen, die moeten naar een veilige plaats. En toen kwamen ze in Brunsum terecht, omdat hier ook al verzet was, dus dat samenwerkte. In die jaren was ook nog apart dat er dus kinderen bijvoorbeeld met donker haar, die kwamen naar Limburg. En kinderen met blond haar, die gingen naar Groningen, Friesland en Drenthe. Aangaande Limburg, omdat hier in de Brunsum is ook groot geworden door de staatsmijnen. En dat hier al veel buitenlanders werkten. Dus die Joodse kinderen met donker haar viel hier eigenlijk helemaal niet op. Die konden, ik bijvoorbeeld, ik was pas 6 maanden oud. Toen ik door een verzetsgroep vanuit Amsterdam naar Brunsum werd gebracht. En hier mijn hele leven heel opgegroeid ben, met de mensen gesproken, gevoetbald, alles gedaan heb met die jeugd. Ik voelde me hier als baby, kwam ik bij pleegouders terecht die zelf geen kinderen hadden. En ik werd als een eigen kind opgevoed. Mijn ouders, die is het slechter afgegaan. Die zijn heel jong al vanuit Amsterdam. Daar zijn ze geboren, woonden later in Uithoren. En zijn daar verraden en opgepakt. En mijn vader en mijn 2 broers, die zijn op 17 mei 1943 op transport gesteld van Westerbork naar Sobibor in Polen. En in Polen zijn die bij aankomst direct vermoord. Mijn moeder
lag nog in het kraambed van mij. En de buren, hoe dat vroeger ging, als een baby geboren was, dan kwam de hele buurt op visite. Zo is dat ook bij mij thuis gegaan. En mijn zus, die de oorlog ook overleefd heeft, die was 7 jaar, was in 36 geboren. En zij moest een kop warm water maken voor een kop koffie of een kop thee, hoe dat ging. En dat water, dat kokend water, heeft zij over haar been gekregen. En de buren zijn met haar naar het ziekenhuis gegaan. Oma Visser is op kraamvisite, kijkt uit het raam en wat ziet ze? Razzia. Zij heeft zichzelf met mij als baby weggetrokken en mijn moeder is door de nazi's meegenomen. Mijn moeder is vermoord op 17 september in Auschwitz in Polen. En ik heb het geluk gehad met mijn zus dat ik door een jonge groep mensen naar Limburg ben gebracht. En in Brunsum is zoveel verzet geweest, maar in Brunsum waren ook ontzettend veel NSB'ers. En wij moeten ook eerlijk bekennen en zeggen, er is geen één Joods kind hier in Brunsum verraden. In Brunsum vindt u ook geen stoppersteinen. In Brunsum vindt u alleen plakettes in alle wijken van Brunsum om een dankbaarheid te betonen aan al die moedige mensen die in de oorlogsjaren hun deuren voor ons, voor totaal niet bekend wie we waren, opengezet hebben en hun harten hebben opengezet. Kom maar bij ons. Kom maar bij ons. En wij zijn Brunsum zo dankbaar. Die zijn heel veel, die zijn niet meer onder ons. Maar wij zijn deze mensen en die nabestaanden van al die moedige families die ons leven hebben gered. Zo dankbaar dat in het Vijverpark hier in Brunsum een groot Joods monument ligt. En dat is toch mega aangeboden door Ed van Tijn, de burgemeester van Amsterdam. Is inmiddels ook overleden. Die heeft dat mede aangeboden aan de gemeente en mensen uit het toenmalige verzet. Zoveel is hier gebeurd. En daarvoor zeg ik nog 80 jaar na de oorlog. Nog een keer, dank je wel Brunsum. Dank je wel. En namens vele anderen. En we hebben een tijd gehad dat we dus dat monument hebben aangeboden aan de bevolking. En toen hebben we ook al die Joodse mensen weer terug proberen te vinden in alle delen van de wereld. En dat was op 7 mei 1989 in het park. En er waren meer dan 200 Joodse mensen die in de oorlogsjaren hier in Brunsum hebben ondergedoken gezeten. En die kwamen uit alle delen van de wereld. Die zijn toen hier naar Brunsum. Brunsum was de gastgever van al deze mensen. En wij hebben toen gezamenlijk dat Joodse monument aangeboden aan al die mensen die hun leven gewaagd hebben om ons leven te redden. Want vergist u niet, als het verraden zou worden, dan ging de hele familie tegen de muur. Dan ging de hele familie werd neergeschoten door de nazi's. En ik moet ook één ding vertellen, dat is niet in Brunsum gebeurd, maar dat is in Amsterdam gebeurd. Een Nederlandse SS'er, een Nederlandse NSB'er, die gingen met Duitse soldaten in Amsterdam langs de deuren om die Joden uit de huizen te halen. En een Duitse soldaat, die ging dat huis in. En hij hoorde 3 Joodse kinderen, zag hij. Hij gaat naar buiten toe, hier was niemand, zei hij tegen deze. Die waren er, dat schiet ik voor. Als ik zo'n verhaal hoor van een Duitser, die daar in opdracht de huizen ging controleren, die NSB'er, die stond buiten te wachten. En die man die gaat door het hele huis heen. Hij ziet daar 3 Joodse kinderen zitten. En hij gaat naar buiten toe en zegt, hier was niemand. Diep respect voor die man. En ik wou dat ik wist dat die nog in leven zou zijn. Dan kreeg hij een standbeeld naast het Joodse monument in Brunsum.